of niet? Laten we snel beginnen. De eerste kandidaat van vandaag is Marie Trilili. Oké. Jouw eerste date van vanavond is Sjaak Trekhaak. Hallo, ik ben Sjaak Trekhaak. Ik woon in Boerenhoek en ik heb 34 kat. En ik zou graag een buurman die goed kan kussen. Lekker op de trekker. Oké, bedankt. Dan gaan we over naar de volgende kandidaat. Ralf Severs. Applaus. Nou, ik ben Ralf Segers en ik hou van voetbal. Nou, echt. Maskantje, jongen! Verder geef ik als rest Twincollege, Nederlands. Thuiskom, lieve schat. Het liefst met jou kijk naar een filmpje. En op het filmpje... New Kids Turbo! Oké, bedankt. Marie, zit er wat tussen voor jou? Ja, sorry hoor, maar van dit soort dates word je nou toch niet echt vrolijk. Weet je van wie je wel vrolijk wordt? Van Femke en Eline. Hier zijn Femke en Eline met Can't Remember to Forget You.